Wel, hallo. Dat is van jou best geweldig. Dat is, wow, dat wil je best met mij. Maar we gaan, dat is van die april, de eind van die stad. Je weet niet wat dat wel, de april. Van die eerste een schöne dag. En van die wel we merken wat zich naam barbacoa. En barbacoa, dat wordt van verschiedenste gemerkt. Maar het beste is van een schubsvlees heeft, of kazenvlees. En dat kan gouden vrienden in Rio Verde. Door in Paraguay. Want die hing dichtbij weer, dat is een jaar warm, dat is de Europa door. Want die hing dichtbij weer, daar wordt we van den Schub een paar kazen kijken. Ik glaube maar, die wordt schaftig begrijpen, die worden vielleicht een kaas en Schub sehr billig bekijken. Maar we gaan van die rindvlees, dat naam zich brisket. Dat is pecho de res, dat is de bras van de kou, dat zij even een vlees ten barbacoa merken. Dat is een gebakte bit vlees met al zijn species erbij. Dan merken we van tacos, dat stekt 6, 7, 8, 9 stunden waar dat bakken. Zo, ik weet weten waar we dat worden. En maar zijn we dat. Vielleicht kon het ja warm steken uiteraard door van Rio Verde. Kon hij me een soep of een kaas schekken. Moet zijn, je hebt er bij nog wat naar van dat wat merken, maar van jou wel van rindvlees. Weet je wezen. Toen nu checkte, maar nu hebben we hier een brisket. Dat is de bras van de kou, dat is een beetje half. En dat jij zijn, dat hebben we bij scharaakelijk veel smalten aan, dat hebben we alle betoeld vernust. Maar we gaan nu ook dat een beetje besnijden. We willen een beste smalt hebben, al maar niet zo scharaakelijk veel. Nu wil ik dat een beetje besnijden. Nou wil ik eens wijzen hoe dat zit. Dat is we nog niet ganz abgedämpft, maar we kunnen het smalt hier niet al af en eraf snijden. Dat een paar natere bieten het vers niet wordt hier komt dan en dan wordt je wijzen wat het next te worden. Middag ketchup lala. Nu houden we het vlees dat de half gaat hem er helemaal af. Als ik een ganze brisket schaaf, een ganze bras van de kou. En we gaan, nu hebben we hier een stuk 8 pond vlees, een stuk 5 kilo, vielleicht 3,5 kilo. En nu willen we dat ganz abnemen en morgen dan willen we barbacoa maken. Dat gaat een ganze dag, dat moet 6, 8 stunden gebakt. Zo, nu willen we gewoon dat even spice hier en eruit maken. En dan morgen willen we barbacoa maken. Maar ja, dit is actually zeer, dit vlees dat moet lang gebakt, dat zeer fijn week is. Dat is wat we morgen wel. Dankzij. Gracias. Oké, dan wil ik wijzen wat we maken doen. Hier maakt dus barbacoa. Hier hebben we groven zout. Zo'n zout van meer waar je hand wordt gerood. En hier hebben we groven peper. En dan dat brok je zoveel als kieglijven. En hier hebben we wat ze naam rindsup, of beef broth. Dat is een beetje rindsup. Dat je hem stuk kijken. En wanneer dan deze een bruine hennepulver, een bruine rindspulver met water hier. En dat brok we van ongeveer 2, 3, 4 kuffel vol. En hier hebben we een halve kuffel erik, wat er van appel gemerkt is. Appelcider vinegar, dat we een halve kuffel maken. Dat we een halve kuffel of een vierde kuffel zo skiedend blijven. Citroenjuice. En hier hebben we een nate sippel, daar hebben we achter 10 chestnut, ajo, garlic. En daar hebben we wat ze naam cumin, comino, 1,5 eetlepel. Comino, cumin, Mexicaner brauchen dat veel. Da hebben we 2 eetlepel Mexicanische oregano, weil je niet Mexicanische haben, dan braucht je anderen. En hier hebben we wat bijzonders. Dat is een viertel theelepeltje, wat ze naam kriegsneeltjes pulver, of cloves, powder, of clavos de olor. En hier hebben we een natet doosje chipotles, dat zijn zo je rekende jalapenos, eigenmerkte. En daar hebben we 5 grote lubiablätter, bay leaves, hojas de laurel. En hier hebben we 3 chili guajillo. Dat is een rode gedreide chili. Die worden er ook nog gemaakt, dat brokt niet. Maar dat is wat ik van jou wil. Er zijn vele recepten in deze zon. En dit is wat ik wel van jou wil. Er zijn krijg veel recepten als de soep en kaasmerameran op een stap. So, dat is een van de recepten. Ik hoop die gelijk door. Oké, Marius, dat is nu 4 voor 5, Marius. En nu willen we van barbacoa te maken. Wenn het zo lang duurt, dat is weer betätig afhangen. En we gaan nu ook een wijzen hoe we met afhang doen. Oké, hier hebben we een schönes vlees.
En dan werden we, het eerste wat we doen is, wie hij dat nu dat het roomtemperatuur is, dat is nu niet koud. Dan werden we zeggen, merken we dat we dat ganz aufdrehen. Dan werden we dat ersalten. En een beetje peper erover. En dan werden we dat rondom bruinbroden. Dat een beetje meer Geschmack heeft. Maar dat dingen massa war. Dat was dat ze ja. Dat namen ze een beetje sier. Dat rondom een beetje bruin brood is, dan blijft dat juice, dat nootste veel dollar bij. Zo. Nu wordt het alle smaak aufdrehen en dan werden we het ersalten. Oké, den tijd wordt we de pan ophouden. Toen dat vleesbruinbroden waar we dat vlees een klein beetje ersalten. Dan willen we een klein beetje van beide zijden een klein beetje peper. Zo. Nu wordt het alle smaak ersalten. Van beide zijden een beetje met peper en zout. En dan werden we dat zeer smaak bruinbroden van alle kanten. Dit gaat nog een beetje schijn. Dit is grove peper en dit is een grove zout wat van meer komt. Ik gebruik immer grove zout. De meeste cocineros die gebruiken grove zout om eten meer. Oké, wie zetten onze pan is heet. Nu doen we hier een klein beetje vaart nemen. Dan willen we ons vlees bruinbroden. En ik wil je één ding zeggen, als je dat vlees erin legt, dan laat dat door liggen. Niet plus even rieren en door maken omherken. Dan moet het dan de stort van 2-3 minuten blijven. En dan draaien we dat aan. Eentje mensen die draaien aan en die kerken en puren ermee. Dat mag niet, dat moet er bloot de stort. Dan laat je dat voor 2-3 minuten en dan draai je dat aan. Zo door. Kijk dat hier. Nu gaan we dat rondom smak bruinbroden. Zo, nu zal ik 3 minuten hebben voor mijn zijde. Ik check hem al. Oh ja. Kan je dan smak bruin te worden. Nu worden alle zijden gestart. Smak bruinbroden. Dan heeft het een veel beter smaak. Dankzij. Zo, nu gaan we dat zo mooi rondom. Alle een fijn bruin brood. Nou willen we dat hier aan deze gusgroepen nemen. Nou willen we dat even doen. Oké, dat vlees houden een fijn bruin brood rondom. Nu willen we dat even hieruit maken. Dat ik in een grote gusgroep. Dan kijk dat rondom alle een beetje alle even rein. Oké, nu zijn we uit en dat even hieruit merken. Check hem al. Eerstlich wil ik zeggen, zeer dankzij voor mijn vrienden, wat we hadden zo'n Säuerstroom met die kampjes gekocht. Nu denk ik me wel zeer beroef met. Ja, we hebben wat vrienden hier in Winkel in Manitoba, die hadden me die geschonken. Want als je die Carney leven wat er honig verkrijgt. Zeer schön honig verkauft, die mens. Nu hebben we het eerste wat we willen. Hier hebben we Mexicanische, wat ze nou Mexicanische liquidora. Nu hebben we het eerste wat we nemen, dan werden we dat gesnik hier zeer fijn maken. Dit is een beetje gespeel. Ik wil gerne dat alles plus in een blender nemen, maar dat willen we niet. We willen het met arbeid maken. Want Mexicanische dit maken, dan willen we ook Mexicanische druidschap gebruiken. So, nu willen we dit hier fijn maken. Ik wil je wijzen waar dat zit, waar we voor zijn. Ja, nu hebben we het eerste wat dat gesnik, dat garlic fijn maken. Oké, het nächste wat we doen, nu hebben we dat gesnikje fijn. Nou willen we deze chipotle peperschoten, waar je die hebben. Waar je die niet hebben, dan braucht je andere peperschoten. Maar hier, dat is wat ik dat eerst. Chipotle peperschoten. Nou, dat we hier alle zeer fijn moesten. Dat alle fijn is. En dan willen we het nächste. Oké, nu kijk maar, nu hebben we dit hier wel zeer fijn. Eine Morsch. Dan werden we dat hier aan de kam aan strekken. Dat is dat. Oh ja, dat riekt zich einfach schijn. Wat je chipotle peperschout, dat zijn een beetje zoals je rekende jalapenos, dat is wat het is. Dan hebben we nog maar al soorten saus erbij. Nou, dat was
Jetzt würde ich mal von euch für einen Koffer voll so ein Rindssuppe nehmen. Und dann für einen Koffer mit. Na, wo das soll ja durchrieren, das mit der Peperschoten. Und dann von da, wo wir dann wieder waren, ich will alle reden machen. Und wir haben hier noch 3 Sonne Chili Colorado, die hat nu vielleicht eine halbe Stunde und hat das Futter liegen gehabt, das heeft een week worden. Dat sei so eine Chili Guajillo oder Chili Colorado, das sei so eine rode gedrehte Chili. Und nu werden wir uns da auch ganz viel fein mischen. Dan werden wir das auch machen. Extra mit zoet, ich alles drauf. Ich lade aber noch ein bisschen stark aus. Okidoki, nu haben wir die rode gedrehte Chili haben wir auch fein muschig. Fein gerubbelt hier ben, wat je das mocht hätte. Wenn er hier ben, das ist was viel mehr und das spätzt das von einem anderen Geschmack hat. Die Mexikaner und Indians, ich habe die heute 1000 Jahre dreh an die Indians, die immer so gebracht. So ein Stein zum unseren Fein merken. Und das gibt einfach bloß einen anderen Geschmack. Besonders, weil hier ben Salsa merken, dort ist bloß. Ganz was anderes aus. Bloß immer etwas mit Schau. Aber immer haben, hier haben wir dann einen Viertelköffel Zitronenjus, oder sanft. Weil dort nicht alle besiegt. Hier haben wir einen halben Köffel Erik, ein Erik, Apple Cider Vinegar. Die dort machen. Und dann hier haben wir dann ans Comino. Die dort machen. Und dann hier haben wir dann ein klein bisschen so ein Krietsneltje. Clovespulver. Hier haben wir dann 2 Lepel mexikanischer Oregano, wie glücklich, ich kriege das jetzt im Stur. Max Winkler ist ein mexikanischer Stur. Der haben dort. Du, nu kicken wir, nu haben wir alles durchgeredet, was wir hier so wollen. Und nein, das habe ich gestern nicht gesagt, aber was ich noch will, ist hier heute noch eine Apfelsinen nehmen, das was wir da rauskriegen. Das sanft, was wir so eine schöne Apfelsinen. Die komt van Texas of Florida, ik weet niet van hoe die komt, maar we gaan dat ook nog neerdraken. En weet je dat je verschrikkelijk veel recepten te barbacoa maken. Ik heb die weet niet veel recepten gewunderd. Ja, nu wil hier vrij veel met alles top zo'n rindssuppe neergeten. Dat is zo'n wat niet saltig is. Dat wat ik leg, dat vlees had ik al gezalten. So dan willen we hier van een stuk 2 of 3 koffel neergeten. Dan willen we dat sehr fein durchrieren. Das riecht einfach schön. Und da werden wir das Fleisch hier durchsüdeln. Und dann werden wir das 2 in Gruppen nehmen. Nu wird das Fleisch da alle nehmen, dass wir das alle durchsüdeln. Hier das gut eingesüdelt, erst das Fleisch. Und dann werden wir das 2 in Gruppen nehmen und dann werden wir das aufhören zu kochen. Du, kijk mal das. En ik wil zeggen, zo'n mensen wat niet schijn je eten meer, dan baut dat niet meer. Dan kijk je dat plus eerst voor een stoer, en dan moet je vielleicht naar Mexico voor, naar in Texas, dan barbacoa eten, oder wo ein mexikanisches Restaurant, aber das macht einem schön gut. Wenn er sonst das will merken, wenn das nimmt Zeit, und wenn je dort nicht schön geht, dann tut das leider nicht. Hier haben wir dann den Gussgruppen, ja, nu haben wir das hier fein eingesüdelt. Nu werden wir das Fleisch hier so steht am Gruppen. Weil ich das sein kann. Ja. Dort hier alle nachfliehen. Oh, aber du, sich das wird über schöne Tacofleisch geben. Ja, guck mal dort. Wow. Dann, was wir dann ist dann jetzt wieder die Eva. Ich habe hier ein bisschen eine verdalle Schweinerei, aber dann habe ich die Kirche auch was zu tun. Oh, ich sehe, ihr habt die Kirche. Ja, guck mal. Oh, noch mal ein bisschen de Henkjes waschen. Golle, waar is mijn rap niet, maar de mensen dat gruwel net. Wat immer gaan, ja, nu checken we, nu hebben we dat hier alles zo fijn. Hola, nu wordt nog helemaal liep met mij zo'n rindssuppe te nemen. Dat is mij, ja, ik ga hier nu 1 liter neer gaan. Ik zie eerst 2, 3 koppelen, maar dat is toen nog wat veel. Dan, wat we dan doen, is dan hebben we hier 5 loorbärblätter, zo'n bay leaves. En die versterken we hier irgendwo bij ons een beetje maken. Ja. En nu werden we dit te 4 brengen. Wow. Oh, dan werden we niet vergeten, aan deze sippel, die kliederen we hier op boven eerst een beetje even. Van ungefähr durch.
Schrecklich start. En nu werden we dit te 4 brengen van stek 6 stunden, oder vielleicht 7 Stunden, werden wir dort zaag kijken. Als je dan dat onder de eet baken, aber wir haben hier nu niet een lach, dat is alle tijden vroeger. So, we worden dat dan nu in gusgroepen zo stit. En wat ik dan gewoonlijk doe is, ik zei gewoonlijk, dit had ik never je doen, maar anyway, dat wil ik zeggen, ik ga nog eenmaal je doen. Wow. En dan gaan we den groepen zeer fijn toedagen, dat is dort. En daar gaan we nog dat daksel erop. En daar wordt hij fijn dik zijn. Je kan het ook baken. 6, 7 Stunden baken, 300 Grad Fahrenheit. Maar wenn ich hier so eine schrecklich kleine Bak habe, dann wo wir dort am Brenner bloß Sacheltjes prisseln lassen. Man ist einmal beim Kerken erst, dann drehen wir das so wieder drauf, oder bloß prisseln das so. Naja, dann nächstes Mal, wenn ich die Gruppen aufmerken, dann wird das gut sein. So, wir uns ein bisschen lauter. Okay, dann will ich mal wissen, was Weg geht, Struckland, Barbacoa ist. Und ich sehe, nächstes Mal, wenn ich das gut aufdaten, dann wird das gut sein, was dann saß eine halbe Stunde, wo ich hier nicht sage, gebakt habe. Oh boy, was direkt dort überscheint. Nu will ich wissen, wo Weg dat Fleisch ist. Ich muss das hier sehr abpassen, dann tun wir das rausnehmen. Oh, aber das ist so fein suppig, wenn die wüssten, wie dort. Wie guck mal das. Ui, ui, ui. So fein Weg ist dort. Nu werden alles ist das fein merken. Dann word ich danach da, dass dann eben zum Maß ist das und dann da das alle ein bisschen fein schneiden. Du, guck mal das. Nu ist das drei zum Taquitos. Oh, war dort direkt schein. Nu wird das alles ist das fein merken. Na werden wir uns Tacos merken. Aber check mal. Das ist bloß so fein Weg, wo ich noch hinwiesen das. Geht einfach so schein. Und das direkt auch schein. Nu guck mal so. 6,5 Stunden habt ihr dort dann nu gebakt. Na, da wäre das ein bisschen aufschneiden. So, guck mal. Okay, nu zijn we uit zum Taquitos merken. Wow! Okay, nu haben wir das Fleisch alle in groben Rütchen gehabt, dann haben wir das aufgesieht und hier haben wir das Juice, Jugo, was das überblieben. Was wir dann tun, ist dann da das Fahrt hier aufschapen, eins zu looten dabei, aber wir wollen das meiste Fahrt, wo wir hier aufschapen. Na, was wir dann tun, ist, wenn wir das Fahrt haben aufgeschabt, da schapen wir ein, 2 Schleifen an das Fleisch näher, und haben wir noch viel gemerkt, na, lassen wir das Stück 4 Minuten klipp, bis es simmern, wird prisseln am Ofen. Wat onderuit is, en daar werden we tacos merken. Dankeschön. Okay, dann haben wir das meiste Fahrt hier aufgeschabt. Dann nehmen wir eigentlich 2 Schleifvoll von das. Schaben wir eben das feine, eingepülte Fleisch. Also eben ein Stück. 3 Schleifvoll oder so. Dann werden wir das am Ofen ab und dann das sehr Sachen, ein klein bisschen abwarmen, ein bisschen so. Prisseln lassen für ein Stück 10 Minuten und dann was wir unterreiten haben und da werden wir mehr Tacos merken. Okay, guck mal hier. Nu haben wir hier alles rein. Nu haben wir unsere Taquitos merken. Hier haben wir unsere Tortillas. Da haben wir Barbacoa. Warte mal hier. Nu guck mal. Da ist es dort. Ein bisschen Tomatos eben. Ein bisschen Zwiebeln. Dann sagen wir noch ein bisschen Cilantro. Wir wollen dann mit 3 Stück auffangen. Ich oder direkt schein. Ich kriege von dir Jas, meine Schwiegereltern und meine Frau kommen von hier zu uns, die wollen das auch kriegen. Ich hoffe die gleichen dort. Da, guck mal. Oh, die wollen da nu nicht zu schrecklich sein, Ergebnis. Ich will Tunkas Wara. Da, ein bisschen Zwiebeln, ein bisschen Bacaljan und ein bisschen Cilantro. Die kann dann sonst hier dann wel. Da. Dan hier haben wir noch Avocados, das ist Avocados. Da noch alle weer een probierde Geschmack. Und dann haben wir hier noch gebrodene Ries, mexikanische Ries, das habe ich eigentlich auch gewesen, aber dort mal gemerkt. Guck mal da. Oi, oi, oi.
Dit lijkt wat van der zij, ja, schijn het. Middag geven. Nu wel wie mal eten. Oké. Nu willen we ons dat hier afdassen. Nou wel wie eten. Oké, dan leg ik zo een uit zum eten. Ho, barbacoa, tacos de barbacoa. Dat vlees jij brood eerst wat om quesadillas, om enchiladas. Eerst moet jij dat vlees broken. En we gaan, zoals ik immer zei, we hebben dankbaar zijn dat God ons wat gezegend heeft. En we gaan dat zeer goed. Zo, immer dankbaar zijn. Een dankbare mens is een schafje mens. So, het eerste wat we doen, dan kan je heel maken ries, allebei een jalapenos hekkel maken. So, dan wordt mijn tong geschreven met dit zeer heute salsa, dat komt van Jamaica. Wat is die? Bij dentro is er zijn. Hier hebben we citroen. Want je allebei een beetje citroen even alleen. Nou. En nu wel wie moet smaken. Oh, dat ruikt aber zo schijn. Oh, verschapt me er nog meer. Ik wil in de meel naar schaden. Wauw. Ik hoop je merken dat. Oh, ik hoop je merken dat. Dan zet je hier naar Mexicanische Coca-Cola. Ik wil zeggen, dan heb je 3 helden deel. Eerste, tweede en derde. De tong der erste plus einfach noch nicht maglich. Wie worden man andrehen? Jetzt ist ein vieler Traktor, den muss man drehen und drehen, die Welt, und alles an die man. Die Traktor. Ah! What is sie? Hijo, pero que rico. Nu så vi har en grøn klam avocados i kaffe, du har alle tøyen. Vi kan til eis, hvor jeg købte mere nok. Det flæs, hvis jeg købte mere her. Men det ville være mere, jeg ville nødt ikke have. Smak bløs, så siger jeg sig. Jeg købte prøve noget op. Eller way back. Wow. Don't try.